Doet ik tracht de lach weer eens vleg, maar het moeske heel grapperig. Wist ik even net wat ik zeg, we doen een beer op Schiermonnikoog zeg. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven we deze keer. Vijftig. 1, 2, 3, 4, 6. Nou ja, wat moeilijk. Beer Boeloe rent door de tuin en hij is zo'n telnleuk. Ja, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 9, 10. Miauw, wat dokst ingewikkeld. Waar komt er niet uit? Miauw, tel is alleen maar goed als het witte worst. Hoeveel vogels er in de lucht omhingen. Miauw. Vogels? Hoe bedoelst je, Jannie? Ik wil gewoon weten hoe ik gewoon 50 tellen moet. En hoeveel 50 eens is. Daar is Sipke. 1, 2, Hij is ekkel drok aan het telnleuk. 3, 4, 5. Zo, Beer Boeloe. Daar vliegen griffel voor 50 gozen. Oh, wat een soort, hé. Ja, het lijkt wel een protte te wijzen. Maar kerst ze dan ik tellen, bedoel ik? Die 50 gozen? Want voor hetzelfde geld ben het er wel 100. Nou, en dan is 50 volle minder. Nou ja, snap je toch? Miauw, beter in je vogel in de poort. Als zingen in de lucht, zeg ik altijd. Miauw. Beer Boeloe sjucht nou liek was tro de bjemmende bosk net meer. 1, 2, 3, Sipke telt nou op zijn vingers hoeveel bjemmen er in de bosk sjucht. 50 gozen is een beetje. Maar 50 bjemmen is een soort. Ja. Een bosk vol bjemmen. Het is toch altijd, nou ja. Hoe zeg ik het zeggen? Miauw, ach, bjemmen en vogels. Zie je erbij, nou maar denken. Miauw. Maar Sipke, hoe weten wij nou correct of 50 een soort is? Of een beetje? Ik bedoel, 50 bjemmen is al gauw een bosk. Maar 50 vogels is maar een beetje. Beter in je vogel in de maag, hè? Als zie je in de lucht, zeg ik altijd. Miauw. Ja. Daar is Omke Willem aan het menen. La la jampadampadee, jampadampadee, ja jampadampadam, jampadee. Sjongt er Boppe de mener uit. Omke Willem is ik 50. Zou Sipke dan in ien? Nou maakt Beer Boeloe leidje. Mooi zo. Maar dan hebben we antwoord. Jawel, Sipke, dan hebben we antwoord op uw vraag. Omke Willem is al heel oud. Daarom is 50 een soort. Correct. 50 is een soort. Ja. Nou weten wij het. Ja. Nou, ja, wees. 50 is een heleboel. Ja.
lekker sliepen.